Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar oh ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. We gaan naar de camping daar. Romke giet ek mijn. Hij moet oppassen dat er geen boeven komen. Maar er zijn wel een rotte rare loeden op zo'n camping. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabre taal. Harkje gauw naar dit verhaal. Naar de camping. Cornelia, Tomke en Romke haar vakantie. Ze zullen een paar dagen voort. We gaan naar de camping! Wat is het? Een camping? Oh, dat is een stuk loon dat al je tenten staan. En er is een gebouw met huisjes en een douche. Nemen wij uw tent ook mee, Cornelia? Nee, wij mij een paar nachtjes in de caravan van Janne Joes liepen. Ja, en ik mij. Oh, yes! Sliepen in een caravan is leuk. De mem van Janne Joe brengt haar erin. Bij een paar uurtjes rieden ben ze bij de camping. Hey, ik zie een waterstuin. Ja, en daar is een hele hege klikbaan. Zullen we erin, Tomke? Ho. Eerst de koffers naar de caravan brengen. En even dag zei het je Janne Joe aan mem. Hoi, mem. Hoi. Janne Joe draaft naar de caravan. Ze weet krekt waar die stiert. Tomke, Romke en Cornelia komen achter haar aan. Doeg! Cornelia stapt de caravan in. Tomke beschot het lietse huske. Waar moeten wij sliepen? Ben je wel bedden? Hier moeten wij sliepen en Cornelia moet deren op het grote bed. En ik dan? Romke kibbel op het kleedje op een vlier sliepen. Dicht bij de deur. Dan kist mooi op je passen. Oké. Ik heb honger. Oh, dat komt mooi uit. Ik heb lekkere broodjes met om. Ze had al hier zin om wat. Ook gauw binden de broodjes op. Janne Joe werd wat ongeduldig. Zullen we dan nou watchen? Oké. De band watje de hele midje in de waterstuin. Als het joen werd, helpt Cornelia haar op. Je moet eten en op bed. Hoe kun je hem wel wegwatchen? Als ze het eten op haar, maakt Cornelia de bedden op. Tomke en Janne Joe kroepen op bed. Nou, lekker sliep al hier. Lekker sliepen. Romke gaat op zijn kleedje lezen. Hij moet oppassen, had Cornelia zijn. Het kopje leidt er op zijn pootjes, maar de eren houdt er omheen. Zak in een goed harkje. In een jetter wat. Er is hier bij de caravan! Romke! Misschien is het wel een dief! Voor dief! Romke, houd die stil! Als Tosa blaft, dan kan ik net sliepen. Ja, maar dit is een dief! Tomke stapt van het bed. Hij kiepert door de gedientjes. Er is geen dief. Gewoon een vrouw die naar haar tente gaat. Romke jouwt hem weer del. Maar een skofke letter, jette weer wat. Voortkant, meisje! Wat zei ik nou? Maar er is een kat. Die is bij uw caravan. Doe in. Hij kan er echt net in komen hier. De deur zit om eens dicht. Oké. Romke bezieken te sliepen. Maar al gauw jet er weer wat. Een spook! Er zit een spook op de camping! Oh. Cornelia lijkt krek te sliepen. Ze schrikt wekker. Wat is er nou weer, Romke? Een spook! Ik had schermie nog van dat geblaf. Ja, een spook! Cornelia harkt scherp.
Dan jet ze. Oh, dat is net een spook. Dat is een oele. Oh, nee, toch? Oh, dan wil ik daar net mee jaren, Romke. Zal ik even nooit sliepen? Begrepen? Romke jouwt een beddel. Maar een skofke letter? Wat is dat? Stemmen. Voortstappen. En dan klopje op een door. Boeven bij de caravan! Woef, af, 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 af! Hoepel je op, rare boeven! Af, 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 af! Hé? Cornelia! Cornelia, dat klopje meestal op het door. Wat willen die? Oh, ik zal wel even jaren. Cornelia draait de door van het slot. Er staan 3 mensen bij de caravan. En ze joggen heel leuk. De meesten kun je net sliepen omdat die rothoen hier iets zit te blaffen. En als dat net ophoudt, dan maak je hem voort. Dan zetten we hem van de camping. Tomke schrikt ervan. Wat? Net meer op een camping? Waar moet ze dan heen? Ik wil je net waai. Ik wil je bloeien. Ja, dan moet die rothoen hem stilhouden, want anders dan... We zullen erom denken. Het komt voor goed. Cornelia doet de door dicht. Ze shot Romke maar leuke eigen aan. En nou houst hij stil. Ik wil je woefke mee jaren. Als er nou boeven komen. Geen woefke, zei ik. Oors dan... Maar ik moest toch oppassen? Dat haast zelf zijn. Ja, Cornelia, dat heb ik jet. Ja. Oh, ja, je mag gelijk. Het is flink vandaag, Romke, dat het op u past. Maar nou hoeft het net meer. Kind dome lekker sliepen, dan pas ik nou wel op. En dan net blaffen, hè, Cornelia? Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De vogel, de vogel, de vogel, de vogel. Er zit een vogel op een takje, maar dat takje dat zei krak. Toen vleegt de vogel voort en zag, dan zit er op het dak. Niet weer, hè? Ja. De meermachine is stikken. En hij kan het net klaar krijgen. Hij had een zin als een waardig. Als hij het even voortkeert, zal Pier het beziekje. En dat... Auw! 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 Oh, Romke! Oh, auw! Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Weer een krek leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. De meermachine. Pier had zijn jaske weer thuis. Hij had het uit de containerviske dat zijn met ingooid hier. Het is het jaske van 2 keer. Dat had te kriegen van vrouw Hek. Maar dat jaske oon kan er alles 2 keer zo goed. Maar dat weet geen hier, alleen nog Marieke. Pier zijn huid zal het gas menen. Hij had een lied trekkeke dat erop zitten kan, als er meent. Maar dat ding doet het net. En daar wordt hij het net fleuriger van. Verdikke me. Stom apparaat. Doet er het net, hij? Nee, wat tochst.
Dat ik hem hier voor aardig uit een waar helje. Wat is er dan met het ding? Hij is vast doen. Ik krijg die verrekte bouten net los. Alles zit morgen vast. Heb ik weer. Zo lekker is hij. Nou, jongen, meisje dat is je bijkomst. Ik kan nou geen jeuzel onder kop hebben. Geen in de hoe zo. Mem, hij had een zin als een baar. Oeh, blijf maar wat uit de buurt, jongen. Wist wat, ik neem wel even mee te fietsen, dan bekomt er wel weer. Lieske en ik wel mooi. Dan fietsen we even een slagje door de bosk. Geen domme dan Marieke. Marieke komt hier. Oh, ik best. Neem maar wat lekkers. Maar geen rare dingen, Wano. Als Marieke een kwartiertje later bij hem komt, had Pier het jaske van 2 keer al om. Wat zist? Waarom haast het jaske aan? Sjen had ik de gas mee naar de meidje kin. Dus hij kon de bouten net loskrijgen. Maar ik wel. Wacht je maar. Even de goede sleutel pakken. Zo. Moet ik helpen? Nee, hoog net. Er komt al beweging in. Zo, die is los. Nou, de oren nog. Ja. Zo, makkie. Zo, even zien wat erom mankeert. Hast u daar verstand van? Ja, ja. Oh, ik shot al. Zit een touw in vast draait. Dus hij is er heen meer en nou zit alles vast. Dombol. Als ik het los, meidje, dan doet er het wel weer. Het liep het wel of Pier zijn verstand toch het jaske echt wakker zo groot worden is. Want hij had het samen kleer. En als een vakman zette de machine weer in elkaar. Zo. Ik vind het net leuk met Pier, maar het jaske van die. Maar het jaske kent alles. Dat is het correct. Ik wil dit niet meer. We kunnen nooit meer gewoon watchen. Ja, maar dit is toch leuk? Nee, dit is stom. En je mem weet niet eens dat ze het jaske weer uit de container hebben haast. Dat is alles stiekem. Dat is net eerlijk. Ik wil het niet meer. En wat maakt dan? Als het jaske weer ombrengen. Nee, vrouw Hek. En dan? Wij gewoond van. Dat toch ik toch? Nee, dat was net. Als door dit jaske host, wil ik net met mij die watje. Dan ben ik die vriendinnetje echt net langer. Ah, Marieke, toen nou. Nee, als het stomme jaske net uitloekst, blijf ik je net. Oké. Misschien had ze wel gelijk. Morgen dan. Wat morgen? Morgen ging ik naar vrouw Hek. Om het weer om te brengen. Als Toma in mij kiest. Het was net alleenig. Maar als het jaske aanhouden, dan was het 2 keer zo volle. Haha. Haha. Grappig, hè? Je memmen die komen droen. Ik ja Lies als jong. Mijn jaske. Ah, zo is het. Oh ja. Sjakt ik niet meer. Ik breng het toch voort. Ah. Wat ben je in de gauw weer? Lekker fietst. Ja, ja, maar je huid is, ja, hij wil nog meer. Hoe is het met hij zien mensen in? Ik een mens in? Daar heb ik nooit les van. Bij zulke skotten van mij. Maar, waarom zit er op die meermachine? Toen wist wat bij opraad, hè? Sorry. Ik ga hem alleen nog maar even maken. Hé? Hoe is het mogelijk? Hoe haast dat gaan, jongen? Dit is een mirakel. Wat zeg ik? Een wonder. Nou, sis dat wel. Hier gebeuren meer wonderlijke dingen. Ik ken de mami verstaan net bij. Dat oude jaske daar staan naast. Hé, ik weet toch zo kuur zeker dat ik dat juist in de container gooit, ha? Hoe komt het nou weer aan? Nou? Wat had dat er nou bij mij te krijgen? Ja, nou dat weet ik net. Maar wat ik wel weet is dat je vreemde dingen waren. Of zag ik spoken? Ja. Een spook mijn jas gewoon. Of Superman. Maar net lang meer. Morgen toch het jaske voort. Dat wordt dan de 2e keer. Ja, want dit is het jaske van 2 keer. Hé? Nou, hoi. Ja. De zee. De zee. Oh ja, de zee. De zee.
de zee. Bij de grote zee jatte ik mijn zoon. Zit ik in het water, draaf ik over het strand. Ja. Ik zit in het water, ik draaf over het strand. Bij de grote zee, wat je ik mooi zon. Amerke en schepke, wetter en zon. Ik bouw het allergrootste kasteel van het land. Ik zit in het wetter, ik draaf over het strand. Bij de grote zee, wat je ik mooi zon. Amerke en schepke, wetter en zon. Ik bouw het allergrootste kasteel van het land. Het allergrootste, het allergrootste. Het allergrootste kasteel. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.